Welkom bij een nieuwe video. Vandaag gaan we het iets anders doen en gaan we kijken naar wat naar mijn mening de top 5 sturen zijn om mee te racen in F1 2021 of andere racegames. Als je dit soort video's leuk vindt, hit dan de like button en abonneer als je nieuw bent. En laten we meteen beginnen met mijn nummer 5. Voordat we beginnen wil ik nog even vertellen dat dit mijn persoonlijke mening is uit verschillende sturen waarmee ik heb gereden. En dat zijn er ondertussen best veel. Ik wil geen stuur adviseren waarmee ik nog nooit heb gereden. Dus bijvoorbeeld de Ori Apex heb ik nog nooit mee gereden, dus deze kan ook niet in mijn top 5 staan. Welke sturen wel in mijn top 5 staan, gaan we nu mee beginnen. En we beginnen met mijn nummer 5, de Logitech G29 of G290. De Logitech G29 en G290 zijn dezelfde sturen, alleen de G29 is voor PlayStation en PC en de G290 is voor Xbox en PC. Voor het gemak van de video noem ik dit stuur vanaf nu de G29. En de G29 is vrij goedkoop voor een racestuur met een bedrag van €250. Verderop in mijn lijst komen we nog een goedkopere stuur tegen, maar de G29 is mijn nummer 5 op deze lijst. Dit komt omdat ik de force feedback en pedalen van de G29 wat minder vind dan van de overige sturen. Ik krijg vrij weinig gevoel uit de pedalen en ook de force feedback kan naar mijn mening wat beter voor deze prijs. Wat wel erg fijn is aan de stuur is dat het super gebruiksvriendelijk is. Je plugt het stuur in je console en je console pikt deze meteen op. Het is dus letterlijk plug and play en daarom ook een prima stuur om mee te racen. Op plaats 4 heb ik de Thrustmaster T150 of de TMX als je op de Xbox rijdt. Dit is naar mijn mening de ideale stuur om jouw racecarrière mee te beginnen. Twijfel je nog of je het leuk vindt om met de stuur te racen of überhaupt om de overstap te maken naar een stuur, dan adviseer ik de T150. Met een bedrag van rond de €200 is deze goedkoper dan de G29 en naar mijn mening ook meer waard voor je geld. Net als de G29 is deze ook erg gebruiksvriendelijk en plug-and-play. Ook bij de Thrustmaster T150 krijg je een stuur, base en pedalen en deze doen het allemaal prima. Zelf ben ik ook begonnen met de T150, alleen na zo'n 1,5 tot 2 jaar merk je dat de pedalen opraken en is de kans groot dat deze kapot gaan. Je kan dan ervoor kiezen om voor de T150 Pro of TMX Pro te gaan. Deze is €30 duurder en hier zijn de pedalen weer iets steviger en gewoon wat beter. Dus op plaats 4 heb ik de T150 of TMX staan. Op de derde plaats kies ik voor de Thrustmaster T300. Dit is een upgrade van de T150 en kun je online vinden voor rond de €330. De T300 is duurder, maar geeft ook betere feedback waardoor je sneller en constanter kan rijden. Ook zit in de stuur in tegenstelling tot de vorige twee sturen riemen in plaats van gears. Ik wil de video niet te technisch maken, maar met deze riemen zorgen we ervoor dat je betere en duidelijke force feedback krijgt en dat je stuurbewegingen ook wat nauwkeuriger zijn. Dit stuur is dus iets duurder, maar het verschil in kwaliteit is zeer duidelijk te merken. Ook komen we, vind ik, nu aan op het punt om over loodcelpedalen te gaan praten. Wat is een loodcelpedaal precies? Met een loodcelpedaal verhoog je de hoeveelheid remkracht die je op je pedaal moet duwen om de auto af te remmen. Dit betekent dat jij met meer gevoel en nauwkeurigheid kan remmen met een loodcelpedaal en dit zorgt weer voor snellere, maar vooral constantere rondetijden, waardoor je in een race weer een stuk sneller wordt. Met de Thrustmaster TLCM pedalen kun je dit toevoegen aan jouw Thrustmaster T300. De laatste leuke toevoeging is dat je met verschillende sturen kan rijden op de T300. Je kan namelijk je stuur erop en eraf klikken. Dus wil je meer een Formule 1 stuur hebben in plaats van een ronde stuur, dan kun je deze los erbij kopen en op de base van je T300 klikken. De Direct Drive series van Fanatec, en dit is naar mijn mening op dit moment een van de beste sturen op de markt. Als we puur kijken naar de kwaliteit vind ik hem zelfs beter dan mijn nummer 1 die er zo meteen aankomt. En waarom staat deze dan op de tweede plaats? Dit komt vanwege de hoge prijs van boven de €1100 voor alleen de base. Dit betekent dat je nog geen stuur hebt en ook geen pedalen erbij hebt. Enkel €1100 voor alleen de base. Je kan daar een stuur bij kopen en deze kan je erop klikken, net zoals bij de T300. Bij Fanatec heb je gigantisch veel keuze voor een stuur en de prijzen zijn enorm verschillend. Maar wat je wel altijd kan verwachten bij Fanatec is kwaliteit. Tot slot heb je ook nog geen pedalen, die kan je erbij kiezen en ik zou dan persoonlijk gaan voor de CSL Elite pedalen van Fanatec. Deze pedalen zijn erg sterk qua kwaliteit, houdbaarheid en het gevoel wat ze je geven tijdens het gas geven en remmen. Ook hierbij kan je weer loodcelpedalen kiezen. Je krijgt dan van Fanatec 1 extra pedaal opgestuurd en deze kost €140. Maar ook hiervoor krijg je weer echt pure kwaliteit. In november en oktober wordt er een goedkopere Direct Drive gereleased door Fanatec. Rond de €300 gaat deze kosten. Ik heb dit natuurlijk nog niet kunnen proberen, maar als dit net zo goed is als de huidige Direct Drives, dan kan je ervan uitgaan dat dit het beste stuur op de markt gaat worden qua prijs en kwaliteit. Dan gaan we door naar mijn nummer 1 en dat is op dit moment de Fanatec CSL Elite F1 set.
Deze set is voor mijn gevoel qua prijs en kwaliteit op dit moment de beste stuur op de markt. Het enige vervelende is aan deze set is dat het zeer lastig te verkrijgen is, want ze worden niet meer gemaakt op Fanatec. Dus als je dit stuur wil krijgen is het belangrijk om te kijken of je deze ergens tweedehands kan kopen. Als je deze set nieuw wil kopen is de investering van tussen de 500 en 600 euro. En je gaat merken dat deze tweedehands niet veel goedkoper zijn gezien de hoge kwaliteit en lange houdbaarheidsdatum van Fanatec producten. Dus ook tweedehands wordt het nog steeds een flinke investering, maar wel een goede, want in tegenstelling tot de Direct Drive krijg je hierbij een hele set, dus een base, stuur en pedalen. De force feedback is echt uitstekend en ook de pedalen werken super, want dit zijn de CSL Elite pedalen die ik hiervoor ook heb benoemd. Ook hierbij kan je weer de loadcell pedalen bijkopen voor 140 euro en dat kan ik je absoluut adviseren om te doen. Deze set is trouwens zo goed dat de Fanatec CSL Elite F1 set vorig jaar de officiële set is geweest wat is gebruikt voor de F1 2020 eSport series. Dit is mijn top 5 sturen om momenteel te gebruiken voor F1 2021 of andere racegames. Heeft deze video jou geholpen? Hit aan de like button en abonneer als je nieuw bent voor meer van dit soort video's en dan wil ik je bedanken voor het kijken.